Er staan per vrachtauto's met grote lizers tussen de 30 en de 40 meter. Die wil je al in een mooie plaklijn in verschillende velden. En over 2 weken zullen ze die al naar de A6 hier een stukje verderop brengen. En dan zullen ze al te plak hezen worden over de A6 in. Je zit aardig op of niet? Het gaat allerhoogriestelijk momenteel. Maar dat moet ik, want wat ik zei, eind september dan moet het verkeer hier al rijden. Dus er moet ik nog een hele protte gebeuren. En dus gebeurt er nog een hele protte tegelijk. En dan komen de spectaculaire dingen er nog en daar wordt alleen maar mooi van. Ja, want wat je feitelijk nou zeggen is, je bent haast totaal aan de oorronding, dit komt feitelijk op jou. Ja, nou oorronding, dat liep het dan altijd zo. De lizers komen er doorheen en vervolgens moet er nog dekking opstwarten worden en alles. Dus we hebben het hier tot september nog echt wel nodig. Maar dit is wel een hele zichtbare mijlpaal in het werk. Er komen de grote lizers hoe de dik. Dus voor de meesten die er onder trollen in rieden, leidt de flyover er dan eigenlijk al. Hè. Dus dat maakt een grote stap meer. Dat zit wel op. Ben je tevreden met hoe het gaat? Ja, uitermate tevreden. Ik denk zie je hier een papieren project west en de laatste 2 jaar sorry, ik moet dat er echt een protte gebeurt en ja, hoe dichter je bij het eind komt, hoe mooier het wordt. Dus ik ben hartstikke tevreden.